Hi. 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 We gaan even foto's maken van Sally, haar dochter Lianne. En er is vette herrie op de achtergrond, dus ik dacht even op stop. Hoi. Ja. Gaat dat lukt? Mooi. Draaien met die boel en dan erbij. Draai naar een rondje, Rijn, en dan naar beneden. En dan zie je het ook. Dit is de mem van al deze kwaltjes. Sally, Jeannie. Lianne. Marije. en Tekla. Draaien, kom.
Kom hier. En één zoon. En één zoon meestal. Wat zo? Nog een achter. Nee. Trein aan de boord. Treintje, veertje. Ja. Mooi hè? Hier is de man. Nog iets dichterbij misschien, of niet? Ja, maar Yvonne kan dat wel. Wat ga je nou filmen? Hé, wacht even. Ik wil even een resume. Dit is Rijntje en Geertje. Reina. Tijeroin. En hoe heet die? En wij heten Roin. Rijn. Rudde Baderijn, Arbeiderijn. En hoe heet die vrouw Roin? Geertje. Oh, is het daarom Geertje? Ja, dat weet je niet. Nou. Rijntje, je jood, 11 maart, naar Staal Harrius in Utrecht. Veel succes. Dank je. Onze paten met ons. Bedankt. Veel geluk mee. Kom goed. En dat ze maar vele veulens mag brengen. Ik hoop Ja? het.
En ook zulke goede nakomelingen die wij ervan hebben. De jarige, 41 jaar. Met dat op camera. De jarige is aan het filmen. 28 Rijn. Gaan nooit. Goed zo, braaf. Zo, daar is hij, hoor. Best zinnen. Oh. Ik zie gewoon dat hinnen. Ja, heel mooi. Zo dan. Ja, stembloer, stembloer. Dat was er beide net. Ja, leuk. Hey. Goed zo. Goed zo. Staan wat dan? Ja. Zijn draaien. Ah.
Ja, dat weer. Juster en Juster het snijdt.